Evidente bomini na outra lesão de timeout. Agora em timeout nós vamos pedir que mundo de futebol. Nós sabemos que nosso futebol aqui na Aruba está correndo em direção correta. Nós leu para chegar, mas nós estamos em boa direção. Está a intenção para vir com escola de futebol aqui na Aruba e de qual profissional a ser atraído. Nós estamos referindo ao senhor Martin Koopman, que nós vamos conversar aqui rato, e também com o Leo de Hertog, que é do Ministério de Algemene Zaken. Nós vamos estar em uma outra coisa, nós estamos conversando com tanto Martin e Leo. Dank porque não conosco, estou com o senhor Martin Koopman e Leo de Hertog. Com o permisso, me dá switch naar Hollandes. Leo, ambitieuze programma hebben jullie hier op het programma? Ja, maar het werd ook tijd ook dat je weet zelf hoe het voetballen op Aruba de laatste jaren geweest is. En nu met, wisseling ook van het bestuur wat toch veel meer structuur in de organisatie wil gaan brengen en veel meer bij het voetbal betrokken is. En ik moet zeggen, ik ging een maand geleden ongeveer naar Mercurius, ging voetballen. En toen zag ik ineens een nieuwe middenvelder. En ik denk, nou, we hebben een speler gekocht, maar dat bleek dus een professionele coach te zijn. En vandaar is het contact gekomen. En vandaar zijn we eigenlijk, is Martin begonnen met, en hij was al lang bezig, om dus echt een voetbalacademie hier op te beginnen. Ja. Hoe is dat begonnen, Martin? Ja, het is een hele periode geweest van voorbereiding. We hebben in september begonnen om te kijken van wat de wensen zijn, wat de behoeften zijn op dit mooie eiland. Ik ben getrouwd met een Arubaanse, dus ik weet het een en ander hoe het in elkaar zit. Ik bleef alleen over in Nederland. Het vrouwtje ging terug naar Aruba. Ze zit in het onderwijs. Nou, dat doet ze geweldig. Ik vind het echt heel leuk werk. Mijn 2 kinderen die zijn uitgewaaid. En hoe mooi kan het zijn om te kijken of de mogelijkheden hier zijn om een voetbalacademie op te zetten. Nou, na lang voorbereiding, alles op papier gezet. En echt een heel mooi programma voor elkaar gekregen. En dan moet je de volgende stap maken. Dan heb je de gesprek op de werkvloer. En de werkvloer is praten met mensen die rondom het hele voetbal gebeuren. Alle ins en outs weten van wat voor weg je moet bewandelen. Nou, de eerste weg die je moet bewandelen is kijken of je dat samen kunt doen met de AVB. En dat hebben we gedaan. En die zijn laaiend enthousiast. En vandaar ook dat het mij sterkte om door te zetten met het hele programma. Mooi. U zag meteen ook dat bij de jeugd onze grootste challenge was? Ja, tuurlijk. En het begint onder de 7 tot onder de 15 doen wij. Je ziet het ook op haar Curaçao dat enorme progressie is geboekt. De overheid wil ook heel graag dat project van Elias overnemen, omdat het succes heeft. En succes, voetbal geeft binding, maar wij willen het heel breed trekken. Dat houdt in dat we ook het vervoer verzorgen voor de kinderen, van school uit. Dat we ook hun een heerlijke hap eten verzorgen voor de training en ze hebben een training. Dan hebben ze ook nog studiebegeleiding bij ons. Dus als ze 's avonds thuiskomen, dan zijn ze klaar voor de volgende dag. Alles erop en eraan willen we dus verzorgen. Heel professioneel. Waar dachten jullie om het centraal te houden? Waren hier in de Staten of in Noord? Ja, we willen graag in Noord bij de AVB. Daar hebben we ook een hele mooie ruimte tot onze beschikking. En dat ziet er allemaal goed uit. We hebben de schema's, we hebben het budget en we hebben zelfs een heel mooi beleidsplan. En de bedrijven zijn laaiend enthousiast. En tot nu toe zijn we positief ontvangen. En we moeten nog heel veel bedrijven bezoeken. En dat gaan we ook doen. Dus ik hoop ook dat deze bedrijven die we nog gaan bezoeken ook positief zijn. Zodat we dus aan het eind van de rit, en dat is eigenlijk tot midden april, dat we zeggen oké, we hebben dat voor elkaar, het financiële plaatje. Dat we kunnen zeggen van we kunnen starten met dit fantastisch mooie project, sociaal-maatschappelijk. En ook voetbal. Degene die in de jeugd investeert, is bezig investeren in de toekomst. Dat vinden wij ook. Dat zijn de kinderen die straks ook in de economie op Aruba hele belangrijke zaken doen. Zeker weten. En daarom is ook het verhaal sociaal-maatschappelijk past precies bij ons in de academie. Televidente, nós vemos time out com dicas e nós vemos back nós conversando mais com o senhor Martin Koopman e o senhor Leo de Hertog.
Televidente, danke porque nos junto con nos. Nos está junto con señores Martin Koopman y Leo de Hartog. Martin, Leo, met jou eerst. Dit hoort bij jullie beleid. Ja. Eigenlijk vorig jaar zijn we ermee gestart met een klein mini-kunstgrasvoetbalveld bij Centro Barrio Brasil. En ook daar komt het maatschappelijke naar voren, omdat we dus 's morgens wordt het door de scholen gebruikt, 's middags door de kinderopvang, daarna de clubs en 's avonds de gewone verenigingen die dat willen. En Minpres wil daar nog een aantal van. Dus je krijgt dus veel meer gelegenheden om goed voetbal te kunnen spelen. Sport is het beste middel om tegen alles te bestrijden. Ja. Meneer Koopman, is de bedoeling om, wanneer jullie bezig met dit voetbalacademie bezig zijn, om lokalen erbij te gaan zeker. intrekken? Wij willen zeker ook jeugdcoaches gaan coachen. Dat willen we heel graag doen, omdat wij het niveau willen omhoog zien te tillen. Maar ook kinderen die op dat moment niet geselecteerd zijn, ook de kans geven, als ze geen club hebben, op dinsdag, om ze te selecteren, om te kijken wat voor niveau ze hebben. Misschien kunnen ze instromen bij ons. Dus iedereen krijgt de kans om zich aan te melden en een fantastische training kunnen krijgen bij ons in de academie. Nou ja, wat wil je nog meer? En het mooie is, en dat is ook wat ik erg belangrijk vind en waar ik ook tegen aangelopen ben, Livfida en de AVB moet bij elkaar komen en dan kunnen we heel sterk academie krijgen. Union is de kracht. Absoluut. Van welke school komt u? Voetbalschool bedoel ik? Ja, ik heb een opleiding gehad nadat ik actief ben geweest in het hoogste niveau in Nederland. Bij de KNVB uiteraard, de academie gedaan. En ik heb in het buitenland gewerkt, ik heb heel veel clubs in Nederland getraind. Dus een schat aan ervaring en dat wil ik heel graag overbrengen hier op Aruba. Met wie hebt u meegespeeld? Ik heb met grote jongens gespeeld. Jan Seurissen, ik heb 7 jaar bij FC Twente gespeeld, Europees gespeeld. Ik heb bij Coahet mijn opleiding gehad. Ik heb mijn eindfase bij Cambuur Leeuwarden en toen ben ik in de trainerswereld gezeild geraakt. En daar heb ik heel veel ervaring op gedaan. Uiteindelijk naar het buitenland vertrokken. Congo, Saudi-Arabië, Oman, Griekenland. Via de KNVB? Nee, dat gaat altijd via jezelf, via je agent. Okay. En die brengt je naar het buitenland. Mooi, maar ja goed, een schat en ervaring en die wil ik graag delen met de mensen hier. Dat is great. Ja. Kijk, Nederland die staat bekend voor zijn totaalvoetbal. Absoluut. Hoe heet die vent? Nou, Rinus Michels is ermee begonnen. Ja, en wij zijn heel goed in opleiden, over de hele wereld. En daar kunnen we best trots op zijn. Dus, nou ja, hoe mooi is het om het hier te doen? Ja, maar goed te doen. Ja, goed te doen. Je moet kwaliteit leveren. En ik kan je dus bij deze zeggen dat wij kwaliteit leveren. Omdat wij dus dat beheersen. Nou ja, goed. We zullen zien hoe ver we komen. Ik hoop dat het gaat lukken. En we hebben partijen nodig die ons gaan steunen. En dat zijn ook de bedrijven en de overheid die zullen ons moeten helpen. U zult schrikken van de talenten die er rondlopen. Ja, daar ben ik van overtuigd. Het is gewoon weg deze jongens in één richting te laten zien. Ja. Hoe ze moeten spelen. Ja. En niet alleen techniek. Ja, zeker weten. Ja. En je hebt niet alleen hier tactisch dat ze niet geschoold zijn, maar je hebt ook in het Midden-Oosten en China waar ik gewerkt heb. Overal zijn ze niet geschoold. En hoe mooi is het om jong te beginnen? Ja. Kijk, ik neem Nederland als voorbeeld, want het schreeuwt wat Nederland aan het doen is. Ja. Nederland, ik neem Ajax altijd als voorbeeld, want Ajax die kan zijn team van 10 spelers veranderen in 1 jaar toch kampioen worden volgend jaar. Ja. Want de groei, wat ze van beneden krijgen, is zo goed, goed in elkaar gezet. Kijk, het dat is moeten we hebben. Als je jong begint, dan leer je heel veel dingen. Je gaat automatisme oefenen. Je gaat dingen tegenkomen in het veld met wedstrijden. Dat je zegt van, dat komt voor in trainingen. Dus automatisch leg je relaties met elkaar. Nou, dat is iets wat wij willen. En dan moet je jong beginnen. Zeker weten. U begint met 7 jaar, klein, andere 7. 7 jaar beginnen we en we willen de opleiding tot de 15 jaar doen. En dat zijn fantastische mooie groepjes, onder de 7, onder de 9, onder de 11, onder de 13 en onder de 15. Nou, dat zijn mooie leeftijden om ze heel veel dingen te leren. Om ze eigenlijk zoveel dingen te leren dat ze zeggen van, ik ga vooruit en we verliezen niet meer van Curaçao met 12-1. 1 jaar is te weinig. Ja, we hebben een project van 3 jaar in eerste instantie, dat willen we wel graag doen.
En uiteindelijk willen we dat heel veel jaren doen, maar in eerste instantie ook naar de bedrijven toe, onze partners. Dan zeggen we oké, het contract is 3 jaar en we gaan ervoor en we doen het samen. Televidente, quando me dos competindo com futebol aqui na rua. Se nós quer lograr crescer up nos nível, nós temos que trabalhar de chiquitinho aí. Trabalhando de chiquitinho, não que men vai veld com nada na escopa com bala. Se não conta com futebol, quando não pensa taticamente e técnica de mês não também com ele e não tem gente para seguir. Aí nós temos que começar. Se nós logramos assim de uma forma estruturada, aqui 5, 10, 5 anos, a gente na rua está festejar que é muito aqui. Hey, succes met jullie plan. Ja. Het is groot, We maar gaan ervoor. ja, jij ook, Leo. Erachter blijven. Niet laten vallen. En niet stoppen. Nee, nee.